Yo Nintendo fans, welkom bij weer een nieuwe Paper Mario video. We zijn in de tempel van Zwamzus en er lopen hier allemaal toads zonder gezicht. Die lopen rond als mummies. En ik weet nog niet wat ik met ze aan moet, maar hopelijk gaan we daarachter komen in deze video. Hun gezichten zijn gewoon uitgeknipt jongens. Professor Toad is met me mee. Ik vind dat op zich wel bazig dat hij dat gewoon aandurft, want hij is eigenlijk best wel bang. Ik denk dat we hier heel snel doorheen moeten lopen. Ah! Wat? Bevrijd ze! Kijk al deze toads zonder gezichten. Holy moly, jongens. Wat moet ik nou met jullie? Ik wil jullie helpen, maar ik kan het niet. Oké, professor, laten we maar gewoon doorgaan. Er zit hier echt een mega spin gewoon in deze tempel, in deze piramide, in whatever it is. Ik ben een archeoloog, geen arachnoloog. Maar volgens mij is het een enorm spinnenweb. Ja, een arachnoloog houdt zich inderdaad bezig met spinnen. Olivia vindt het maar niks, die arme toads. En ze vreest dat we ze vanaf hier niet kunnen helpen. Misschien moeten we onder ze zien te komen. Ah, we krijgen weer een klap. Wie was dat? Wie is dat? Wie doet dat de hele tijd, jongen? Irritantje, jongen. Dat is een of andere neppe shy guy meets sniffend dude. Oké, dit is niet een hele moeilijke battle tegen deze boetjes. Want als het goed is, gaat gewoon de professor even wat muntjes op hun bakken gooien. Zo ontzettend sterk. 424 muntjes erbij. En we kunnen weer door. Oh man, kijk al die toads hangen in dat spinnenweb. Even kijken wat voor item we krijgen hoor. Oh, we krijgen muntjes. Oké. Ah, pas op. Oké, we hebben het overleefd. Nice. Gaat deze ook vallen? Ja, deze gaat ook vallen. Gaan ze allemaal vallen? Is dit de gang van de vallende statues? Het is zeker de gang van de vallende statues. Oh, kijk, een deurtje. Nice. Maar we gaan gewoon nog even door. Oké, nog eentje. Kijk, en hier zit de sleutel weer. Dieper dan gemiddeld. Het zijn platen van een DJ. Hebben we een DJ hier in deze tempel? DJ Zwamzus? We moeten gewoon platen verzamelen als sleutels. Oh, wow. Hier is een tootje onder. Nee, het zijn weer... Kijk dan. Zijn ze hier hun gezichten verloren allemaal? Wat? Ik denk het wel. Oh, wacht even. Ik moet hier die lampjes aanzetten. Ik denk dat in de vorm van een ster. Dat ik ze in de vorm van een ster moet aanzetten. Dat ging nog niet helemaal goed. Laat ik eerst de rest eens even oplossen. Eerst maar eens even zo die gaten vullen. En dan dit ding pakken. Even dit gat vullen zo. Top. Yes. Kijk, hier staat ook een hint onder. Een ster verlicht de weg. Ja, zie je? Dat had ik zelf ook al uitgevonden. Alleen even kijken hoe we die ster moeten gaan maken dan. Oh ja. Ja, ik zie hem denk ik. Zo. Zo. Deze. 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 En dan deze. En deze. En dan is dit het puntje. Ja, kijk. Dit is een ster. Dit ziet er goed uit. Toppie. We mogen weer verder naar de volgende kamer. Ik ben zo benieuwd hoe we die toads gaan helpen. En of we die toads nog gaan helpen, want ik vind het zo zielig voor ze. Let's go, we gaan een trappetje op. Oeh, daar zijn die vervelende shy guys. Halt, zeggen ze. Waar moeten jij even fouilleren? Het is niet anders. Wat mij fouilleren? Doe normaal. Jullie mogen mij helemaal niet fouilleren. Hier, dit voor fouilleren, jongen. Helemaal niks. Je gaat me niet fouilleren. En jullie gaan mij ook niet fouilleren, vrienden. Bam. Oh nee, Toad faalt weer. Nee, Toad, ik heb je wel nodig. Je moet wel op blijven letten, Toadje. Oeh, 12 damage. Kom op, professor, wij kunnen dit. Wij kunnen dit. Wij kunnen deze nakken. Hier, pak jij die laatste nog even. Nee. Pak jij die laatste dan nog even. Ik merk dat professor Toad moe begint te worden, jongens. Hij begint steeds vaker te falen. Nou ja, het maakt niet uit. Want we hebben deze gasten gewoon verslagen. Dus boeien. Ja hoor. Hè? Een toad is gewoon een DJ? Wat? Mijn hersenen zijn in de war. Waarom heeft die toad de rest van zijn vriendjes toads verlaten om hier te gaan draaien? Olivia zegt, ik weet niet wat er gebeurt, maar mijn heupjes gaan opeens heen en weer zwiepen. Professor Toad zegt, ik ben sprakeloos. Zoiets heb ik nog nooit gezien in al mijn jaren als archeoloog. En dat kroonje wel aan het plafond is ronduit betoverend. Maar wat zou erin zitten? Oh, moeten we die kapot gaan maken? Maar het lint zit eraan vast. Dit is interessant, jongens. Dit is heel interessant. Dat loopt daar naar binnen. Daar is iemand binnen en die zit zeik op de DJ. Die zegt, noem je dat muziek? Wat een herrie! Hou eens op met dat gelummel en zet een jovel dansplaatje op. Als ik niet sta te swingen op het moment dat deze deur open gaat, kun je je gezicht wel voor wel zeggen. Oh, daar is diegene die al die toads aan het slopen is. Ja, ik heb twee plaatjes bij me. Hij wil jovelen muziek aanvragen om de voetjes van de vloer te halen. Oké, we moeten proberen om deze toad te helpen, want anders gaat hij zijn gezicht weghalen. Het zijn er vier. Er zijn vier van die plaatjes. Ik heb er pas twee. Ik heb pas twee van die platen. Heb ik alle schijven gevonden? Nee, ik heb er twee. Ik heb er twee. Hier, neem deze. Deze is voor alle gruwelijke monsters in de tent vanavond. Oh, dit is groovy, man. Oh, dit is lekker, man.
Dit is soort van de jaren 90 hip-hop background music of zo. Oh, hij vindt het weer verschrikkelijk. Hij snapt wel waarom mensen het leuk vinden, maar het is niks voor hem. Ik heb er nog eentje voor je, jongen. Ik heb er nog één. Hier. 3, 2, 1, hard. Zo, dit klinkt als Mario Kart. Dit klinkt echt als een Mario Kart plaatje. Vindt hij ook al verschrikkelijk. Hij was al ziek van dit nummer toen het voor de eerste keer werd afgedraaid. De radio bleef maar spelen in de hoop dat we het leuk zouden vinden. Maar daar trap ik niet in. Dat heb ik altijd met Marco Borsato liedjes. Daar word ik gek van op de radio. Ik snap wel wat deze vijand aan het zeggen is hoor. Ik snap hem wel. Oké, we moeten nog twee platen zien te vinden. Waar zullen we die andere platen vandaan moeten halen? Ik viel in een gat. Ik lette even niet op. Bam, hoppakee. Oh, nog meer muntjes. Nog 1000 muntjes. We kunnen deze even lostrekken. Zodat we nu de warpipe geactiveerd hebben. Maar laten we eerst hier naar beneden gaan, dacht ik. We moeten eerst dansen. Oftewel, een battle voeren. Wie gaan we eerst kapot maken? Met wie gaan we eerst dansen? Gaan we als eerst dansen met de boos? Ja, lekker. En die zijn allemaal kapot. Nice. Laten we dan ook maar even dansen met de Goomba's. Dit ga ik even proberen met mijn minder sterke schoenen. Want Goomba's zijn volgens mij niet heel sterk. Nee, kijk, dit klopt. Die Goomba's kunnen we ook nakken. En ik ga de Shy Guys proberen te slopen met mijn normale hamertje. Go Mario! En dat lukt ook. Bedankt voor de snippers. En we gaan naar beneden. Oh, snap. Kijk dan. Daar hangen al die toads. Oké, wat hebben deze tekens te betekenen? Is het een soort van memory of zo? Oké, we kunnen deze duwen. Nee, we kunnen deze niet duwen. We kunnen dat althans niet in ons eentje doen. We hebben er hulp bij nodig. Luigi, ben jij hier ergens? Ben jij toevallig ook in deze tempel beland, Luigi? Kijk, hier is wel zo'n draaischijfje. Het lied Hoogspanning. Dan moeten we nog één sleutel zien te vinden. Zou ik die spinnen gewoon moeten verslaan, jongens? Want ik denk, we moeten ook sowieso hier naartoe, denk ik. Of komen we daar vanaf de andere kant? Nee, wacht. We moeten deze... Ja, kijk. Nice. Deze moeten we even... Juist. Die moesten we even in dat gat slaan. Dan kunnen we deze pakken en dan kunnen we door. Want blijkbaar kunnen we nog niks doen met die... grafkisten zijn het eigenlijk gewoon. Klinkt heel luguber, maar zo is het. Kijk, daar is de laatste plaat. Ik wilde heel hard naartoe lopen. Maar ik denk zomaar dat dit een valstrikje gaat zijn. Hier zal vast nog wel iets gaan gebeuren. We hebben in ieder geval 100% van de scheuren gerepareerd in deze tempel. En dit ziet eruit als een knop. Ja, en dit ziet eruit als een deur. Nice. Kunnen we die plaat gewoon oppakken? Ik dacht het al. Ik dacht al dat we belazerd werden. Dit is nep. Kijk, we moesten een klap geven. Ja, we moesten er een klap tegenaan geven. Ik dacht al. Ongetwijfeld is dat wel een echte plaat die we moeten pakken. Pak die plaat. Ja, lekker Mario. Ja, dan maar zo. Dit is de Bibberfunk. Bibberfunk klinkt goed. Oké, nu zijn we hier weer. Oh, wacht even. We hebben natuurlijk de hulp nodig van al die toads. Gaan die toads ons straks helpen om die grafkisten opzij te duwen? Zodat we kunnen kijken wat erin zit. Ik heb in ieder geval de laatste twee ontbrekende platen. DJ, hier, hoogspanning. Ik heb een lekker plaatje voor je, jongen. Woo, dit klinkt echt als die Asian pop anime shizzle. Ik ben er geen fan van. Nee, en ook deze gast die hierachter zit, die is er geen fan van. Het moet wel een spin zijn die hier zit te zeiken op... DJ Toad. Hier, de Bibberfunk, jongens. Woo! Het is de Bibberfunk. Het is de Bibberfunk. Ja, ja. Dit is pas Jovel. Kijk, dit vindt hij mooi. Dit vindt hij helemaal mooi. Dit ritme brengt mijn hele lijf in beweging. Ik ben klaar om mijn potje te swingen. Maar hij gaat niet in zijn eentje staan dansen. Waarom is die zo uitgestorven? Wie heeft de sfeer verknald? Ik haal mijn voetjes pas van de vloer als iedereen de voetjes van de vloer haalt. Begrepen? Neem deze antieke draagbare muziekspeler maar mee. Er zit al een schijf in, dus als je rondloopt zullen de gezichtsloze toots je volgen. We hebben een stuk of 40 nodig. Oh, we moeten nu alle toads gaan halen. Dit is lachen. We hebben 40 toads nodig. Toads, kom chillen. Kom, we gaan met z'n allen chillen, jongens. Hoppakee, nog 3. Nice. Oh, dit is toch geweldig, jongens. Dit is echt een geweldig spel. Hoe verzinnen ze dit? Even kijken hoor. Dit was de ingang van de tempel. Dus we gaan nu eerst deze kant op. Kijk, nog eentje. Lekker. Hier in deze kamer was er ook nog één sowieso. Hier in die kist daarboven. Kom maar. Hoppakee. Nog 32 te gaan. Oh, we moeten straks die allemaal uit het spinnenweb halen natuurlijk. Hier zijn er ook nog 3. Ja hoor, want die zaten hier ook vastgebonden. Toads. Kom. Ze zijn ondertussen wel aan het grooven daar zo. Maar ze kunnen me nog niet joinen. Hier waren volgens mij geen toads. Nope. Kijk, hier zijn er ook weer een paar. Lekker.
Kom lekker viben, jongen. Lekker. Nog 26 te gaan. Kijk, ik ben dus heel benieuwd wat we hier moeten gaan doen. Moeten we deze inderdaad gaan duwen met z'n allen? Ja, oh, maar hij is leeg. Hij is leeg. Nee. Oh, kijk, hier zit er één in. Hier zit er in. Kom eruit. Kom eruit. Oh, man. Kunnen we dit gewoon allemaal openmaken? Ik wil ze allemaal openmaken. Oh, nee, er zitten enemies in. Weet je wat? Ik ga nu eens een keer gewoon een vuurbloempje gebruiken. Gewoon omdat het kan. Ik gebruik nooit vuurbloemen. Gebruik je vuurbloem. Hotza. Oh, oh, kijk. Dit gaat best wel aardig. Dit gaat hartstikke goed. Maar ik moet wel zeggen, het doet niet super veel damage voor mijn gevoel, hè. Okay, wat gaan die boers doen? Wat doe je? Lekker verdedig, Mario. Ik vind die boer echt maar vervelend om te verslaan elke keer, want... Je ziet gewoon niet waar ze zijn. Dat is heel irritant. Als je heel even wegkijkt of niet oplet, dan weet je gewoon niet waar ze zijn. En dan kan je ze dus niet in de juiste volgorde zetten. Er is er nog één over. En hopelijk is het nu klaar met dat ding. Nee, nog niet? Doe jij het even... Oh, nee. Tootje. Ik wil hier weg. Ik wil weg uit deze tempel. Hoppa. Maar je gaat me gewoon niet vertellen dat er maar één toot zit hier in al deze sacrofaagjes. In al deze doodskistjes. We moeten gewoon goed kijken welke er beweegt. Kijk, deze beweegt ook. Waarschijnlijk zit hier ook nog een tootje in. Ja, kijk, hier hebben we er nog één. Nice. Top. We hebben nog 24 toads te gaan. We moeten echt duidelijk onder dat spinnenweb zien te komen. Want de rest beweegt allemaal niet, dus ik denk dat we hier klaar zijn. Oké, laten we even teruggaan naar de ingang. Misschien hebben we toch in het begin ook nog wat gemist. We zijn natuurlijk niet in de vorige kamer geweest hier zo. Dus even kijken. Helemaal in het begin had je natuurlijk ook nog een kamer. Ja, dat was deze kamer. En zat hier ook nog een toad verstopt? Nee, hier zit blijkbaar niks. Ja, deze moet ook nog weg. Misschien gebeurt dat als we nu gewoon alle paaltjes slaan. Dus we nu allemaal gaan slaan. Misschien gaat dan dit andere beeld ook nog weg. Ze gaan in ieder geval niet terug. Dus het zou zomaar kunnen dat dit niet werkt. Hoe gaat deze open? Hoe gaat deze weg? Kan die wel weg? Ja, anders moet het toch deze kamer zijn. Maar ja, hoe ga ik weten welke we moeten pakken dan? Bij deze kist zit wel een dikke scheur in de vloer. Misschien wel dat. Ah... Kijk, en zo komen we dus onder de spinnenweb, denk ik. Want ja, we moesten daar dus onder komen, maar de enige plek waar ik wist waar we nog iets moesten doen, was in die kamer net, waar we die ene, ja, dat ding aan de zijkant, die konden we daar niet wegkrijgen. Ja, en hier hebben we natuurlijk nog wat kisten niet geopend. Laten we het trappetje nemen. Kijk, ze bouncen met z'n allen dan. Zijn dit de 24? Dit zijn er nooit 24. Misschien kunnen we hier ook nog even graven. Kijk, oh, kijk, nice. De tempel van Zwamza's miniatuur. Eens even kijken. Wow, zoveel spinnen. Oké, laten we deze opzij duwen. Let's go. Wow, oké, we hebben een ster. We hebben een ster. Pak ze, pak al die spinnen. Kom dan. Kom maar. Kom maar. Ik sloop jullie allemaal. Allemaal, geen probleem. Geen probleem, nog eentje. Kom dan. Lekker. Nice. Ja, die ster die kwam even goed van pas, moet ik zeggen. We hebben hier de vouwarmen. En dan moeten we het spinnenweb grijpen en hoppakee. Lekker. Ja, maak het kapot. Maak het helemaal kapot. Sloop het. Sloop het spinnenweb. Neem de tootjes mee. Let's go. Hoeveel zijn dit er? Zijn dit er wel 24? Dit zijn er toch nooit... Dit zijn er misschien wel 24. Misschien zijn ze dit wel allemaal. Moeten er nog 10, nog 9, nog 7? Ja, dit zijn ze allemaal. Kijk! We zijn compleet! We hebben 40 toads! En Olivia zegt, ik kan niet wachten om te zien hoe dit feest uit de hand loopt. Nou, Olivia, ik ook niet. Maar die baas, die gaan we in de volgende aflevering verslaan, jongens. Doe een blauw duimpje omhoog! Abonneer op dit kanaal voor meer Pokémon Nintendo en nu vooral Paper Mario video's. En wil je me live zien gamen, volg me op twitch.tv/Rickachu. En dan zie ik je daar, of gewoon bij de volgende video. Mazzel!